Ik heb je willen uitleggen hoe wij de problemen het hoofd bieden. Ik heb geen idee waar moet ik beginnen. Geen idee. Ik zou hem zo graag willen vertellen dat ik in een land leef. En jullie ook. Ik leef in een stad. Nou, ik kan kiezen uit. Nou, hoeveel? 5, 6 supermarkten. Nou, ik kom bij 2 supermarkten kom ik regelmatig. En dan kom ik buiten en met mijn tassen vol met boodschappen. Want hoe we dat voor elkaar krijgen in deze tijden, de schappen zijn vol. Bravo. Ik kom buiten en bij beide supermarkten, daar staat dan een dakloze krantenverkoper. Want die hebben wij ook in ons land. We hoeven ons helemaal niet de ogen voor te laten sluiten. Maar er zijn 2 dakloze krantverkopers. En die hebben beide een bierbuik. Maar echt dit, ik overdrijf dit, dat staat gewoon zo met een bierbuik. Die hebben een ID-kaartje, dat kan ik niet lezen. Dat ligt zo. Ik moet op mijn tenen staan om ID-kaartje te kunnen lezen. En kun je je voorstellen, hoe moet ik een Haitiaan uitleggen dat ik in een land leef en dat ik in een supermarkt kom uitgelopen met tassen vol met boodschappen, lekkere dingetjes, lekker nijtjes. En dan stap ik buiten en staat er een dikke witte meneer en die wil mijn geld hebben. En niet dat hij dat gaat krijgen. En wanneer ik zie dat elke keer staan zo met die bierbuik, dan ja, je kan maar wat. He, pas als ik je ribben kan tellen, heel misschien dat we dan een keer de poeplap gaan trekken. He, pas als je op de grond ligt en met je eigen bloed schrijft, help honger. Dan gaan we verder kijken. Mag ik nog een voorbeeld geven over onze welvaart? Want ik ben er trots op, ik ben er trots op. Is het jullie wel eens opgevallen in ons land? Hier op de Dam. Hoe in ons land onze duiven eruit zien. Dit zijn onze duiven, dit. Vette mormels. Ik was, om even een vergelijking te maken, ik was in Spanje afgelopen zomer. En Spanje, dat is toch geen derde wereldland, hè? Natuurlijk, er komt ook een crisis aan, maar het is geen derde wereldland. Hé, die duiven in Spanje, dit zijn de duiven in Spanje, dit vind ik. Scharminkels. Met die zenuwenleiers. Als je maar denkt dat jij met je hand zo je broekzak ingaat, dan komen ze van... Nou, je kan hier de Dam op komen lopen met zo'n grote zak brood achter je aanslepend. Jij krijgt geen sjoegen, hè? Dat staat gewoon... Jij moet eerst een lopend buffetje voor ze neerleggen. Dan loop jij... Je zit in de auto en je rijdt de gracht over. Dan lopen er 3 van die vette mormels voorbij. Jij kan toeteren wat je wil. Ze zijn te vet om weg te fladderen. En jij toetert en dat loopt dan... Febo-petje op. Maar ik niet. Het is gewoon stil liggen wachten dat ze erop flikt. Vlak mee kan ik niet doen, jongen.